Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 26 augustus. Een zeiljacht is vanmorgen op de Oosterschelde in brand gevlogen. Net buiten de haven van Neeltje-Jans ontstond brand op het schip, waar op dat moment 2 opvarenden zaten. Zij sloegen meteen alarm. De opvarenden hoefden niet lang te wachten op de hulp van de KNRM. Wij waren op het reddingsstation voor een oefening en wat je eigenlijk niet verwacht gebeurde toch. De pieper ging, melding brand aan boord. Daardoor was de KNRM als eerste bij het jacht wat in lichte laaien stond. De 2 opvarenden hadden zich in de tussentijd in veiligheid gebracht op een ander schip wat te hulp schoot. Daar is het duo door de KNRM afgehaald en naar de wal gebracht. Die mensen zijn vervolgens naar ons reddingsstation gebracht en nagekeken door de ambulance. De opvarenden hadden rook ingeademd, maar hoefden niet naar het ziekenhuis. Daarna kwam de brandweer aan boord bij de KNRM. Zij hebben hulp geboden bij het blussen. Alleen dit mocht helaas niet baten. Door een ontploffing aan boord van een gasfles zonk het zeiljacht naar de bodem van de Oosterschelde. Een hele bijzondere morgen. Wat plotsklaps wordt het een actie die echt is. En met gelukkig naar omstandigheden voor de mensen persoonlijk goede afloop. Alleen ja, het is natuurlijk heel vervelend als dit zo gaat. Het zeiljacht zal op een later moment uit de Oosterschelde worden gehaald. Over het ontstaan van de brand is niets bekend. De een vindt het prachtig, de ander verschrikkelijk lelijk. Ik heb het over het stadhuis van Terneuzen. Maar mooi of lelijk, aandacht verdient het wel, vindt de gemeente. Daarom organiseren ze allerlei activiteiten in het stadhuis. Zoals spinning met uitzicht op de Westerschelde. Waarom ben je gekomen vandaag? Ja, voor het uitzicht. En ik spin graag. Dat is een mooie combinatie. En wat vind je ervan? Ik vind het echt heel leuk. Spinning doe ik regelmatig, maar dit is natuurlijk heel bijzonder. Ik werd verleid om met een spinning met een view te gaan spinnen. Dus dat heb ik natuurlijk gedaan. Wat vind je ervan? Heerlijk, maar ik moet staan. De gemeente hoopt dat het gebouw op deze manier een stuk toegankelijker wordt voor inwoners. En dat lukt. Ik kwam voor de eerste keer naar binnen. Ik denk, wat doen we hier allemaal? Ja, dat is de burgerzaal. Ik zei, oké, wat doe je dan? Ja, huwelijken. De raad zit hier. Nou, wist ik helemaal niet, joh. Leuk. Voor de niet-sportievelingen zijn er ook culturele activiteiten en rondleidingen. De komende 2 weken is het nog te beleven. Het gaat niet goed met het recyclen van plastic flesjes. Nog geen 60% van de statiegeldflesjes wordt weer ingeleverd. Er is in ieder geval 1 iemand die dat niet erg vindt. Mathieu Jobsen zamelt fanatiek flessen en blikjes in. En hij vindt ze in vuilnisbakken, onder meer op het strand. De vuilnisbakken nou helemaal op het strand. En hoeveel geld hou je dan gemiddeld op per keer? Is heel op stukken drukken door. Nou... soms wel €1,80 per dag met gemak. En soms varieert van 30 tot 80 samen ongeveer. Soms nog maar meer. Vandaag levert hij in Oostkapelle de oogst in van een dagje flesjes rapen op het strand. Hij is optimistisch over de opbrengst. Dat zou niet ophouden bij €1,10. Het zou misschien wel een €1,30 zijn. Mathieu zamelt al flesjes in sinds hij een jaar of 9 was. Destijds kocht hij er snoep van en een nieuwe fiets. Tegenwoordig spaart hij voor een goed doel. De restauratie van de molen van Sint-Laurens. Een paar keer, 3 keer zo in je leven en breng je weer €100 voor het goede doel. Hoppakee. 29,65 statiegeld. Van strand van Vrouwenpolder. Hoek op eigen veld tegen Unitas. En dit is Rick Impens, 1-0. Al na 8 minuten spelen schiet de aanvoerder een vrije trap binnen. Maar hier is Unitas met Narti. Voorzet en een doelpunt. Thomas Schalenkamp is de doelpuntenmaker. En dan is het na 30 minuten weer gelijk. Hoek begon vorige week met een 6-1 overwinning aan het seizoen in de 3e divisie. Maar vandaag heeft het lastig met Unitas. Dit is Alexander Embrechts die aan de noodrem trekt. Hij trekt hier een speler van Unitas naar de grond. En dan volgt een rode kaart en een penalty. En die wordt benut door Joey Locatie. En dan staat Hoek op achterstand. En dan wordt het uit deze hoekschap nog erger. Jip Kegge, helemaal vrijstaand, kopt de 1-3 binnen. Bij het verlaten van het veld van speler Rafael Narti wordt er iets tegen hem gezegd. Hij is over de rooien. Hij is boos.
En de scheidsrechter moet het duel dan staken. De linksbuiten van Unitas, er is iets tegen hem gezegd. Onduidelijk is door wie. De wedstrijd wordt dan gestaakt. Maar omdat het arbitrale trio en de staf van Unitas niks wil zeggen over wat er precies is gebeurd, tasten we in het duister waarom deze wedstrijd gestaakt is. Na die afkoelingsperiode van een minuut of 10 wordt de wedstrijd nog wel uitgespeeld. En in de laatste minuut wordt er nog een doelpunt gemaakt door Hoek. Steve Schalkwijk hier bij de tweede paal. Een frustrerende middag voor Hoek. Dat verliest met 2-3 van Unitas. Vanmorgen werd de zonsopkomst vergezeld met een paar buien en dat leverde mooie plaatjes op. In de loop van de ochtend werd het overwegend zonnig, met wat stapelwolken en in de middag nog enkele buien, met zelfs wat onweer. Vanavond blijven we, vooral langs de kust, kans houden op die lokale bui. Het koelt af naar 12 tot 14 graden en landinwaarts kan er in opklaringen wat grondmist of misschien een mistbank ontstaan. Deze zal dan na zonsopkomst snel oplossen. Morgen hebben we grotendeels hetzelfde weerbeeld als vandaag. Een afwisseling van zon, stapelwolken en buien. Met ook morgen weer een kans op een klap onweer. Met een matige westenwind en 16 tot 18 graden wordt het morgen aan de frisse kant. Als we dan kijken naar de vooruitzichten, dan zien we dat de wisselvalligheid aan blijft houden. De intensiteit en hoeveelheid van de buien neemt iets af, maar helemaal droog houden we het waarschijnlijk niet. Het wordt met 18 tot 20 graden net iets frisser dan het langjarig gemiddelde, maar gelukkig is er ook genoeg ruimte voor de zon, waardoor we het zomerse gevoel deze eerste schoolweek misschien nog even kunnen vasthouden. Tot zover het Zeeuwse nieuws en het weer van vandaag. Het nieuws van de afgelopen week. Daarmee ben ik zo meteen bij u terug in Zeeland de Week.